De voorzitter van de Centrale van Landsdienarenorganisatie, CLO, Ronald Hooghart, is aan het afbouwen als voorzitter. Hij bevestigt dit tegenover onze nieuwsdienst. Hooghart zegt dat het nu tijd is om aan de jongeren over te dragen. Intern wordt er al gewerkt aan zijn vervanging. De verwachting is dat bij de komende verkiezingen in december er een nieuwe voorzitter wordt gekozen. Nou, in het leven is het zo, dus je groeit op. Je komt jonge jaren middelbaar en je wordt ouder. En in Suriname heeft men de neiging, bepaalde groepen toch, altijd mensen te vragen van je wordt oud, waarom bouw je niet af, je moet jongeren brengen. Ik heb nooit iemand een lastman horen vragen wanneer je gaat afbouwen. Nooit niet. Dus soms vraag je af waarom doet men dat wanneer het bij ons is en zo. Maar goed, het is normaal cultuur dat we allemaal eens een keertje afbouwen. En ik heb het duidelijk aangegeven. Het was verrassing voor iedereen, namelijk. En we gaan nu gezamenlijk werken aan de afbouw. Het leven als vakbondsman is geen rozengeur en maneschijn, zegt Hooghart verder. Volgens hem moet zijn opvolger wel bewust zijn van de zware taak die hen wacht. Zelf heeft Hooghart enkele teleurstellingen achter de rug. Een van deze teleurstellingen heeft te maken met zijn voormalige partij, de NPS. Maar de behandeling die ik heb gehad van NPS is niet om over naar huis te schrijven. U bent teleurgesteld. Laat me zeggen van, vele van mijn vrienden zeggen je bent een dommerik, je had al lang weg moeten. Laat me een voorbeeld geven. In 2000 was ik de man van de straat, de man van de strijd, de man van alles. Bij NPS. Wanneer NPS propaganda heeft, vragen ze je niet eens om te komen praten. Ik heb toen de voorzitter gezegd, ik ben geen, hoe noem je dat, misschien nou een bigitaki van Sandebaka. In elk geval, ik heb hem een paar dingen telefonisch gezegd. Misschien is dat het. Ik mocht niet op de lijst van NPS. Ik ben toch NPS gebleven, hard en duidelijk. CLO-voorzitter Ronald Hooghart, die het voornemen heeft om de voorzittershamer over te dragen aan jongeren. Tegen december worden er na jaren weer verkiezingen gehouden bij de CLO.